immigratiebeurs in Houten. Wij staan hier op een heerlijk Frans plein, waar producten uit Provence te krijgen zijn. Even daarachter. Het is hier zo gezellig. Je kunt de taal laten testen, de Franse taal laten testen en de uitspraak. Samen met Sylvain Lelage. Zing lekker mee met Franse chansons. En natuurlijk voor de inwendige mens, daar wordt ook goed voor gezorgd. Onze collega's van Souvenir de France zijn hier aanwezig met heerlijke gerechten van de grill. Crepes kun je hier krijgen. De geur alleen al maakt je tot watertanden. En natuurlijk krijg je hier ook veel informatie op de immigratiebeurs over het gaan emigreren naar Frankrijk. Er worden diverse presentaties gegeven. En u tekent opnieuw een bondige visite. Want waar moet je nou op letten als je een Frans huis gaat kopen? Kortom, genoeg te doen op de immigratiebeurs in Houten. A bientôt!